Ja, ik zeg al, ik kijk niet naar de uitslagen. Ik vind het belangrijk dat we allemaal ongeschonden uit de wedstrijd zijn gekomen. De omstandigheden waren heel erg moeilijk. 35 graden op dit veld. Iedereen had blaren. Dus, op de voeten, hè? Op de voeten, ja. Dus nee, de omstandigheden waren niet goed. Maar daar heb je met beide mee te maken. Maar dan moet je het jezelf makkelijker maken. En ik vond de eerste helft even dat niet. De tweede helft even dat veel beter. Ja, ik vond het goed gaan. Ja, ik ben blij dat ik gewoon nu mijn eerste wedstrijd gespeeld heb voor Heracles. Het was een oefenwedstrijd. Een test voor ons. Maar ik vond dat het goed ging. En ja, het was natuurlijk bloedheet. Dus dat was er ook nog bovenop. Wat ik al zeg, we zijn 1 week bezig. Je wilt dingen terugzien. En ik heb een aantal dingen gezien. Je kunt altijd een signaal afgeven. Een Diego geeft een signaal af. En dat vind ik leuk. Van Oorschot uit de academie, die scoort 2 keer. Ja, maar die doet het gewoon goed en bereidt het eerste doelpunt voor. Dus die geeft wel een signaal af en dat vind ik mooi. Aan de trainer? Jazeker. En wat doet de trainer ermee? Nou, daar ga je over nadenken. En dan zie je dat zo'n jongen, wat wij eigenlijk ook al zien, op de trainingen goed bezig is. En dat hij... Ja, dat die indruk maakt. Hoe bevalt het je bij Heracles? Je hebt nu 1 week hier gespeeld. Ja, het was me heel goed. In het begin was het een klein beetje aanpassen, maar daarna kwam ik er gewoon rustig in. En ja, ik voel me goed. Waar moest je aanpassen dan? Ja, gewoon een beetje omgeving, nieuwe spelers en zo, nieuwe club. Ook een andere manier van spelen. Zeker Heracles is bekend als een aanvallend voetbal. Ja. En dat was een beetje anders. Maar ik hou ervan, ja. Je bent echt een razendsnelle buitenspeler, dat aanvallen, dat ligt jou wel, hè? Ja, dat zijn mijn kwaliteiten en dat probeer ik altijd te doen, ja. Zie je nou ook al de patronen die we straks in het seizoen gaan zien? Nee, dat is te vroeg. We hebben alleen verdedigend deze week wat gedaan. We hebben aanvallend nog heel weinig gedaan. Dat was te merken. Ja, we hebben veel kansen gemist. Hè, en daar zijn we normaal gesproken goed in. Dus, maar dat is iets waar we nog aan moeten werken. Tim Breukers van Kwik 20. Je scoort tegen je oude club Heracles Almelo. Hoe vond je het hier vanmiddag? Ja, vooral gezellig. We hebben natuurlijk met de jongens waren we eigenlijk al 2 weken of in training. Hè. Dat was natuurlijk ook elkaar een beetje leren kennen en barbecueetje gehad. Dus dat was vooral veel gezelligheid. En dat is zoals je nu op de achtergrond hoort, is dat weer het geval. Dus is leuk om mee te doen. Ga een biertje pakken zo? Ja, eentje. Ja. Ja. Weet je ook of je een basisprijs krijgt? Ja, dat weet ik nog niet. Ik moet er natuurlijk voor vechten. Hè. Ja. Woon je in Almelo? Ja, momenteel ja. Is het leuk hier? Ja, het is gewoon een rustige stad, hè, Almelo. Dat is een beetje nieuw van mij, maar ja, het is wel leuk. Nou, welkom. Dankjewel. Wiekoff was er niet bij om een speciale reden? Ja, privéomstandigheden. Zijn vader ging trouwen, dus we hebben hem vrij voor gegeven. Hij durfde eerst geen vrij te vragen? Nee, hij was... Hij wou eigenlijk geen vrij vragen. Hij wilde eigenlijk hierbij zijn, maar... Ik vind dit soort momenten, daar moet je bij zijn. Ja. Hoe kwam dat zo tot stand dat jij hier bij die Almeloze selectie kwam? Ja, ik was aan de ene kant zelf ook wel eerst nog verrast dat ze me vroegen. Want normaal gesproken is het alleen van jongens die uit Almelo komen. Maar ze wilden wat oud Heracliden ook vragen. En ja, vandaar. Je scoort hier vanuit de corner. Vertel eens, hoe ging dat doelpunt? Nou, we hadden zo een paar corners gehad en die kwamen eigenlijk niet verder dan de eerste paal. Dus op een gegeven moment dacht ik van ja, ik ga een keer bij de eerste paal staan. En uiteindelijk kop ik hem richting de goal. En, je leert je oude club hier mooi een lesje verdedigen. Ja, nou ja, dat zal misschien, maar het was leuk om te scoren. Een ander verhaal is Armenteros, die is een beetje aan het mopperen. Dat verhaal is ten einde. Ja, maar ik weet niet waarom dat hij moppert. Ja, dat weet ik ook niet. Hij wil misschien wel toch wel nog als derde spits hier naartoe. Oh, dat weet ik niet. Nee, niks van, geen contact meer gehad? Nee, we hebben naderhand met hem contact gehad. Dat we eerst gaan kijken wat we kunnen. En hij zou ook kijken. En dan kun je altijd nog verder kijken. Maar op dit moment is dat zeker onze prioriteit niet. Kom je nou wel eens bij de club kijken? Jawel. Op zich wel. Natuurlijk bij de kampioenswedstrijd geweest. Dus dat was natuurlijk een mooi moment voor de club. Denk ik heel veel opluchting dat ze weer terug zijn. En ook waar ze horen. Dus het is mooi om te zien. Hoe beviel Nankisje jou vanmiddag? Ja, ik denk dat Nankisje nog veel beter kan. Ik denk dat gezien het veld, dit is niet zijn veld. Wiens veld wel? Ja, Diego. Kennelijk. Ja. Gaat hij ook mee op trainingskamp naar Duitsland volgende week? Ja. En de andere jeugdspeler ook? Ja, en dat was al van tevoren bekend. Dus niet alleen naar aanleiding van deze wedstrijd. Dat was al bekend dat hij mee zou gaan. En wordt dat dan echt afzien een week lang, hard trainen daar? Het was zeker afzien. We gaan 2 keer per dag trainen.
Dus dat is een heel intensieve week.